Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er extreme hitte kan worden verwacht op Curaçao. Dat bleek uit een bijeenkomst van de meteorologische dienst gisteren. Daar werd het regionale klimaatproject Feeling Hot op Curaçao toegelicht. En dat levert zorgwekkende resultaten op voor ons eiland. In bepaalde wijken worden zeer hoge temperaturen ervaren, waarbij extreme oplopen tot wel 48 graden Celsius. Het project maakt gebruik van satellietdata uit de periode 2013 tot 2024 om hittestresskaarten te produceren voor Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Jamaica. En dat gebeurt tijdens de warmste maanden van het jaar, juli tot en met september. Er zijn dus hele hoge temperaturen gemeten en de wijken waarin het warmst is op Curaçao zijn wijken Onverwacht en Kunuku Grandi. En voor de toekomst kan ook worden verwacht dat het weer extreem warm gaat worden op het eiland. Dit is een speciaal project dat door UNESCO is gefinancierd om via satelliettechnologie te bekijken waar er op moet worden ingespeeld. En daarom zijn er hittekaarten geproduceerd. Pisas zegt, geen paniek, we zijn neutraal. De minister-president van Curaçao heeft gisteren een uitgebreide persconferentie gegeven over de veiligheidssituatie. Kort gezegd, op 15 augustus besloot Amerika 3 militaire schepen in de richting van Venezuela te sturen. Venezuela heeft erop gereageerd door burgermilities op te roepen, het vaderland te verdedigen. De oorlogsschepen komen in de buurt van Venezuela en zullen 1 voor 1 op Curaçao komen om te bunkeren. En de eerste zal op aanstaande donderdag, 28 augustus komen. Maar voor de rest, benadrukt Pisas, heeft Curaçao niks met het conflict te maken. Er is spanning tussen Amerika en Venezuela. Curaçao gaat akkoord als Amerika vraagt om te bunkeren al keer. Maar we blijven benadrukken dat we neutraal zijn, aldus de minister-president. Die zegt dat de kans natuurlijk wel erin zit dat Curaçao wordt meegesleurd in een conflict waar ze eigenlijk niks mee te maken hebben. Maar hij wilde uitleggen aan de bevolking dat Curaçao neutraal is, dat er geen reden is tot paniek, dat hij niet verwacht dat er zal worden aangevallen door Amerika op Venezuela, maar meer dat het een soort powerplay is, dat Amerika wil laten zien dat ze heel veel zeekracht, marinekracht hebben. Wordt vervolgd, maar de minister-president nam in ieder geval alle tijd om alle informatie die er is ook te delen met de bevolking. Auto rijdt huis binnen. Dat gebeurde gisterochtend rond 4 uur in de vroege ochtend. Toen een gezin dat rustig lag te slapen in hun huis werd opgeschrikt door een hard geluid. Toen ze opstonden ontdekten ze dat een voertuig door een stuk terrein was gereden en tot stilstand was gekomen met de voorkant pal tegen de voordeur van hun huis. De chauffeur van de auto veroorzaakte flinke schade en de brandweer moest komen om de man uit de auto te bevrijden. Het gaat om een huis in de wijk Juan Domingo. De bestuurder zelf liep verwondingen op en de ambulance die eveneens aanwezig was bracht hem naar de spoedeisende hulp. Lijkt erop dat hij de macht over het stuur is kwijtgeraakt midden in de nacht. Boom valt op dak van huis in de Perseusweg. Er is veel gebeurd gisteren, want rond 11 uur in de ochtend moesten brandweerlieden naar de Perseusweg gaan om hulp te verlenen bij een grote boom die op het dak van een huis was gevallen en flinke schade had veroorzaakt. De boom had het dak doorbroken en was in de woning terechtgekomen. Daarnaast had hij enkele kabels van Aqualeca losgerukt. De brandweer heeft de boom in stukken gezaagd om te voorkomen dat er nog meer schade zou ontstaan. Ook wisten ze de takken te verwijderen die gedeeltelijk in de woning waren gevallen. De brandweer heeft dus de boom verwijderd en Aqualectra de kabels weer hersteld. En de bewoners kunnen hopelijk weer rustig in hun huis verblijven. Toeristen overvallen op Playa Canoa. Treurig nieuws. Gisteren ging een familie familie die uit het buitenland naar Curaçao is gekomen om hier vakantie te vieren. Die gingen 's ochtends vroeg bij Playa Canoa foto's maken. Maar terwijl ze daarmee bezig waren, kwam er een auto aan met 2 mannen erin. Een van hen stapte uit en beroofde de familie van al hun spullen, terwijl hij hen bedreigde met een vuurwapen.
Toeristen raakten contant geld, bankpassen, paspoorten en zelfs de autosleutels van hun voertuig kwijt. De politie heeft met de toeristen gesproken. Polituur is naar ze toe gegaan om ze te begeleiden met het regelen van hun documenten. En het overvalteam die doet onderzoek naar de zaak. Jonge militair steelt 25 kogels, een opmerkelijke zaak. Gisteren was een 23-jarige man voor de rechter. Hij wordt ervan beschuldigd op 11 februari van dit jaar kogels van een vuurwapen te hebben gestolen. Op dat moment was hij nog lid van de militie van Curaçao en hij nam de kogels mee tijdens een schietoefening. Toen dat werd ontdekt, toen hebben ze de kogels bij hem aangetroffen. In zijn werklaarzen. Er waren in totaal meer dan 200 kogels kwijt. Hij had er 25. De overige kogels werden teruggevonden onder stoelen en in de bakken van militaire trucks. Hij zei zelf eerst dat hij ze wilde verkopen. Later zei hij dat hij er een ketting van wilde maken. Maar hij zegt geen enkel contact te hebben met criminelen en heel veel spijt te hebben van zijn daad. Na het incident werd hij ontslagen bij de militie, waar hij al 3 jaar werkte. Tegen hem werd 60 uur taakstraf geëist en daar is de rechter in meegegaan. Als die taakstraf niet wordt vervuld, moet de man 30 dagen de gevangenis in. Speciale introductie voor Caribische studenten, dat komt uit Nederland, dat bericht. Afgelopen week heeft Fontys Hogeschool in Eindhoven en Tilburg speciale activiteiten georganiseerd voor de nieuwe Caribische studenten die dit academisch jaar gaan starten. Er is een groep van 125 studenten uit Curaçao, Aruba, Bonaire, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba en Statius hartelijk verwelkomd. En het is wel grappig, want de voorzitter van het college van bestuur, Joep Houterman, opende het jaar door in één slag een kokosnoot kapot te slaan. En dat was een actie bedacht door ouderejaars Caribische studenten. Het is een belangrijke groep, 125 is natuurlijk veel. Er studeren in totaal 500 Caribische studenten bij Fontys Hogeschool. En daarmee is de grootste groep afkomstig uit Curaçao. Fontys zelf heeft 50.000 studenten, dat is een enorme onderwijsinstelling. Maar men wil de studenten een warm welkom laten voelen. En zeker in zo'n hele grote organisatie laten weten dat men blij is dat ze er zijn. Het werd mede georganiseerd door Kennedy Tielman, die ooit vrijwillig met dit soort initiatieven is begonnen bij Fontys, maar elk jaar er weer hard aan werkt om de studenten een warm welkom te heten. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met de creatieve sector op Curaçao, want er is een exportstrategie, ooit gemaakt door de regering, wordt gehanteerd door het ministerie van Economische Ontwikkeling. En die exportstrategie voor de creatieve industrie van Curaçao, die heeft een commissie creatieve industrie
En die wil met allemaal mensen uit de creatieve industrie gaan praten. De eerste bijeenkomst is aanstaande donderdag van 7 tot 9 uur 's avonds in het Kini 2 Office Building. Dat is tegenover het verkeerspark. En daar worden professionals werkzaam in marketing en technologie uitgenodigd om te bespreken wat deze commissie allemaal voor hun kan betekenen. Creatieve sector bestaat uit heel veel kleine bedrijven, freelancers, zelfstandigen. En dan moet u denken aan kunst, architectuur, film, muziek, digitaal design, moderne media en softwareontwikkelingen. Heel veel mensen die op zichzelf werken en mooi werk doen, maar de commissie kan meer doen voor de creatieve industrie op Curaçao en daarom is er een uitnodiging uitgegaan. Dan gaan we naar het Wintertuin Curaçao Festival. Die biedt een unieke audio-ervaring op 20 september, volgende maand. Tijdens het Wintertuin Curaçao Festival kan het publiek voor het eerst kennis maken met de Sombra di Passado. En dat is een audio-expositie die nieuw leven blaast in de verhalen rondom het slavernijverleden van Curaçao. Het is een project in samenwerking tussen Wintertuin Curaçao en het Cura Hollanda Museum. Het is een combinatie van geschiedenis, fictie en orale traditie die de veerkracht van onze voorouders eert. En donderdag hebben we daar meer aandacht voor in Extra Journaal. Dan hebben we ook een interview met een van de mensen achter dit mooie project. Dan gaan we naar de Dia di Bonaire, want op 6 september is het zover. Dan wordt het gevierd en het thema van dit jaar is Nosta Bonaire. En de Openbaar Lichaam Bonaire die heeft laten weten dat ze stil willen staan bij wat onze gemeenschap verbindt. Onze geschiedenis, tradities, gewoonten en onze liefde voor Bonaire. Bonaire, het Openbaar Lichaam, heeft vaak mooie video's en we willen de volgende aan u laten zien. Gesproken in het papiaments, ondertiteling in het Nederlands. Zoals het leven nu op Bonaire meer en meer tweetalig is geworden. En daarmee geven ze een beeld van wat Dia di Bonaire dit jaar kan worden. Wat we kunnen verwachten wat dat betreft. Abo Bonaireano e Turco que forma parte da comunidade aqui. E anja aqui nós está toma tempo para reflejar junto riba lo que está unidos. Nós não está solamente viva riba isla, pero nós está parte de algo muito mais grande. Uma comunidade que está basada riba siglo de história, riba cuidado para outro e amor para a isla aqui, que chama Nos Cas. O tema de Dia de Bonaire 2025 está Nos Tá Bonaire. 3 palavras que tem unificação grande. A sobra turcos que nós está assim junto, grande of chiqui, tá mostra que a união que nós tem tá mais forte que tudo o qual que por dividir nós. Nós tá é gente e é tradição. Nós tá é força que tá puxa Bonaire dilante. Arriba caminha para Dia de Bonaire, me queria bosso para tomar parte na semana especial. Na caminha para Dia de Bonaire. Caminho que cada dia nós celebra outra parte de nossa identidade. Viaje caminha nossa sinha, une e inspira outro. Já luna, pro mês de setembro, nós começar com a Sunset Jam Session na Scala. Já março, 2 de setembro, nós invita a gente para Sep e Paint. Já razão, 3 de setembro, nós temos uma noite de película tocante Nos Bonaire. Já o 4 de setembro, nós temos uma noite com Luna Yen na Brion Caser. E finalmente, já viernes 5 de setembro, nós será esse manco dia especial, caminha nos turta para esse trabalho voluntário. E aí aqui a cerimônia protocolar do dia 5 de setembro, parte à tarde, donando a oportunidade para dia 6 de setembro, governante não Pueblo de Bonaire e tour visitante junto por celebrar nos Dia de Bonaire durante a celebração cultural. Tapa nós chega Dia de Bonaire, dia caminha junto nossa visa, nos tá Bonaire. De parte do governo de Bonaire, me tem invitado você para join-nos riba e caminha aqui, mostrando bom patriotismo, celebrando junto a força de nossa comunidade riba Dia de Bonaire. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want Venezuela heeft gisteren de inzet aangekondigd van 15.000 manschappen van de veiligheidsdiensten aan de grens voor Colombia. Dit doen ze voor operaties tegen de drugshandel en dat gebeurt op het moment dat de Verenigde Staten president Nicolás Maduro ervan beschuldigen aan het hoofd te staan van een drugskartel.
Volgens Venezuela is het een land vrij van coca-plantages, vrij van de productie van cocaïne, volledig vrij. Waarom komen ze naar Venezuela toe? Dat is de vraag van de regering van Venezuela. Minister van Binnenlandse Zaken, Diosdado Cabello, heeft ook laten weten dat hij niet begrijpt waarom de Amerikanen hun vloot en vliegtuigen inzetten om voor de kust van Venezuela te parkeren. Terwijl 87% van de drugs uit Colombia komt. Waarom worden ze daar niet tegen ingezet? Ze zetten hun schepen in en maken zich druk om het zogenaamde 5% dat vanuit Venezuela komt. En Diosdado Cabello benadrukt, hier bestrijden we de drugshandel wel degelijk. Hier vechten we tegen de drugsbendes op alle fronten. En daarmee is een nieuw hoofdstuk in de strijd tussen Amerika en Venezuela toegevoegd. Die Venezuela wil meer de ogen, het vizier richting Colombia hebben. En daarom worden al die mensen naar de grens met het buurland gestuurd. Wordt zeker vervolgd. We houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden hier in de regio en op de eilanden. En dat doen we morgen weer. En ik hoop dat u er dan weer bent. Ik in ieder geval wel. Tot ziens. Dag.